Hello everybody. Today we go back to 2018 again. When we came here we discovered that there was an attic fire. We asked the old owner what's the story. He told long time ago there was lightning on the attic and there was a big fire, but he only know it by story, so he wasn't here. If you can see, there's still a burnt beam here inside the wall. They left it and made a new beam above it, so it, I think it will be okay. In this video you can see how I'm removing the burnt beams in our new bedroom and replacing new beams from the barn. So they are not new beams, but beams I removed from the barn behind the house. So I hope you enjoy this video. Hello, we are Marion and Vincent. In 2018 we emigrated to the Czech Republic to a small village, Nova Olešná. We bought an old farmhouse. The farmhouse is from beginning 1800, so it is a really old house with a lot of work. In the videos you can see how we live in the Czech Republic, how we are renovating the old farmhouse and how we start a business. We want to make a B&B and maybe a camping and do a lot of other nice things. So we hope you enjoy this channel. Vandaag 19 mei. We zijn bezig met onze slaapkamer slash bed and breakfast. Alle stuk is er bijna af. Alle scheuren hebben we blootgelegd om te kijken hoe erg het is. Nu is het punt bereikt dat we het plafond eruit gaan halen, want die hangt op 6:30 hier. Dan gaan we naar boven, naar de zolder. Kijkje van bovenaf. Hier is dus ooit een zolderbrand geweest, zoals ze dat noemen. Dus alleen een brand die boven heeft plaatsgevonden en gelukkig niet naar beneden is gekomen. Ooit in de toekomst willen we hier nog appartementen en slaapkamers maken, maar dat is ver in de toekomst. Nou, hieronder zit de kamer waar ik net was, de toekomstige bed and breakfast. De spleten zie je al. Dus deze gaan we er nu uithalen. Zoals je kan zien valt het stukwerk in ieder geval wel op de grond. Volgens mij ben je erdoor, of niet? Ja.
Dan is dit het resultaat na een uurtje jezelf hebben boos gemaakt. Plafond eruit. Hier zie je de verbrande balken. De grote verrassing die we tegenkwamen. En dan straks de draagbalken verwijderen en vervangen voor nieuwe. Verder de losse stuk eraf halen. Nieuw stukken. Plafond erin. En dan hopelijk hebben we weer een nieuwe kamer. De verbrande balken. De scheuren in de muur, die zijn vrijgemaakt. Die moet ik nu dus gaan restaureren. De balken, die moet ik gaan weghalen. Nou, meteen een kijkje op zolder. Andere kant op zolder. Er is nog genoeg te doen. Ramen eruit. Die zijn helemaal rot. Moeten helemaal vervangen worden. Maar als het eenmaal klaar is en je ligt hier te slapen, heb je een geweldig uitzicht op onze tuin. En hier gaan nog wat bomen weg en dan heb je uitzicht op het meer. Maar eerst verder de stuk eraf halen. En dan de balken vervangen. En dan het leidingwerk vervangen. Nieuwe elektra. Ik ben bezig de balken te verwijderen. Nou, Marion is de ramen aan het verwijderen. Zodat wij maandag nieuwe ramen kunnen bestellen. En de tralies zit er al voor. Hier is het raam al weg. Dus het gaat langzaam bij beetje. Komen we steeds verder. Nou, echt al het stukwerk hebben we ervan afgehaald. Vincent heeft alles geëgaliseerd boven. We hebben steunbalken geplaatst voor extra versteviging. Want hier komen nou dwarsbalken op. En dan moet het dus allemaal geëgaliseerd zijn. Ik zal even op de ladder klimmen. We hebben hier een hele mooie betonlaag erop gezet, zodat alles mooi ingehouden wordt. En we gaan nu een steunbalk uit deze schuur halen.
Zodat we die weer voor een draagbalk kunnen gebruiken voor de bed and breakfast. En de balk is door. Hoera! Boom is hoog, hè? Ja, maar komt nou hier. Mooi! Nou, Oké, en dit is het resultaat dan. dan was hij weer. We hebben hier 2 steunbalken. En Vincent. En daar 1. Nou, nog maar 10 te gaan. Verwijderen van de laatste balk. De draagbalken liggen erin en we zijn nu bezig met de volgende stap. Deze oude betonnen vloer eruit halen, want die willen we gaan isoleren. Er ligt maar een hele dunne laag beton in. Dus we zijn nog wel even bezig. You can see that I'm editing this video. I discovered a really big problem.
I had 2 hard drive disks of 4 terabyte with a lot of footage on it, and I lost all the footage on this hard drive, also the footage for this video, so I don't can continue making this video, so that's really pity. What I did, I looked on my phone and found some pictures, so I will edit it in the video. This, yeah, you can still see 1 or 2 minutes of this video and then it is finished. I didn't like to film our bedroom now because it's really a mess there, so yeah, I didn't do it. So maybe later when the house is finished I will make a tour and then you can see the end of everything. So let's watch. This was the video about making the bedroom. I hope you liked the video, and please subscribe and put your thumbs up. Next video will finally about how we are starting building again with the farm. We start with the studio. We want to make a studio for our guest, and I start with the bathroom, so you can see it next video. So I hope to see you. Bye bye.